Hey visvrienden, Cindy en Hans hier van Hengelsport Zaltbommel. Goedemorgen Hans. Hey Cindy. We zitten vandaag op de Zaltbommels in Grachten te vissen met de stok. En vandaag hebben we de hennep mee. Kan jij vertellen waarom je bij witvissen ook gewoon lekker hennep kan gebruiken? Nou, hennep trekt vooral voren aan. Zeel, razen. En hennep is ook een spijsvertering, dus zodat ze meer eten. Nou, dat horen we graag. We hebben ze kant-en-klaar in de winkel staan. Hey Hans, hoeveel hebben we nou op de teller staan? 53. Oh, kijk, weer een mooie rietvorm. Het begint erg op werken te lijken. En ik zag wat bubbelen, Hans. Zullen we overgaan op de maiskorrel? Ik heb wel zin in een dikke zeelt. Ook de kleintjes zijn helemaal gek op de maiskorrels. Ja, mooitje. We gebruiken mais van Trapen. En in dit geval hebben we nog de honing. En wat is nou het leuke? Je gebruikt hem, je doet hem dicht, je doet hem in de kist en hij kan gewoon maanden in je kist liggen. Dus lekker duurzaam. We gaan nu met mais vissen. Ja. En, wat deed jij net? Ik doe gewoon zo met de schaar. Twee mooie stukken. Ik pak er één. En die prik ik zo aan de haak. Waarom doe je dat dan? Ten eerste is de mais kleiner, het is zachter en het haakt beter. Nou, geen zeeltmaat, maar een supermooie karper. En je ziet het er gewoon op haakje 18? 16. Haakje 16. Mooi in het lipje. En weg is hij weer. Hans, wat vond jij van het hennep? Perfect, mooie vissen gevangen, het werkt inderdaad zeer goed. Ja, we verkopen hem ruw, dus dan kun je hem zelf nog lekker even koken. Wij hebben hem al gekookt en in de conservering gezet, dus te bestellen op onze website. Hij kimt echt voor 90%, super kwaliteit van hennep. Nou, vond je een leuke video? Geef ons een duimpje en wij gaan jou weer zien. Houdoe!